De gekruiste geweren, kloven, boven de poort van de Kloveniersdoelen, wijzen erop dat we hier te doen hebben met de zetel voor een van de Haarlemse schutterijen. Het hoofdgebouw stamt uit 1562. De buitenzijde wordt gevormd door een blinde gevel. De poort geeft toegang tot het voormalige schuttersveld. De binnengevel van de Kloveniersdoelen is sierlijk. Maar dan? De rest van het voormalige schuttersveld is ontzettend verkracht door het ruwe gebouw van de stadsbibliotheek met noodgebouwen en de wat verkrotte bebouwingen eromheen. Schande dat een stad als Haarlem hier verantwoordelijk voor is.